Ja, aan tafel zijn het al hebben. Dus Elle Hoekstra, die komt in het eerste maar en die is van Fam to Fam. Zitten we daar goed? Helemaal goed. Helemaal goed, hè? Ja. Ja, wil jij die nog weg? Doe jij sociaal nog weg? Ja. Ja, iedereen die. Dat is heel mooi. We kregen als Kopselien een berichtje dat er binnenkort wat te gebeuren is hier. Daar komen we haast nemen op. Maar zullen we eerst even beginnen met dat even uitleggen wat Fam to Fam is? Ja. Nou ja, Fam to Fam is een stichting. En Fam to Fam die zet zich in voor kansarmen ben in Armenië. En dat is begonnen in 1988 al eigenlijk. Toen er een grote aardbeving weer en 24.000 mensen in het noordwesten van Armenië dus troffen waren door die aardbeving. En toen ben er een paar mensen uit Noordoost-Friesland die zijn wij maar wat doen. En toen is het begonnen om hier in de zomer Ben hinnen te helden 3 weken lang. Onder de vlag van Pax Christi. Maar ja, ze winnen natuurlijk al heel snel achter, dat helpt net echt. No? En toen hadden ze het omdraaid en ze zeiden, we moeten de mensen daar helpen. En toen is eigenlijk Fam to Fam begonnen. En dat keert een beetje op de Forster Parents manier. Een huishouding hier, stiep het een huishouding daar. Of eigenlijk een band daar. Het doel weer dan om het zo te regelen dat die band in ieder geval een squallen kennen. Nou, en dat is uitgegroeid de laatste jaren. Tot bis in 2001 is het een formele stichting geworden. Ja, dan besteden we dus nog, ik zeg 24 jaar. En dat is groter worden, maar nog steeds liet schalen, vind ik. Wij stiepen hier 250 ben. En die willen hier toch mensen stiepen. En ik tjerken toch wel wat. En er was een vereniging tussen. En wij hadden het uitbreid met neethulp. Er werden mensen echt hun eigen eten betalen kennen en in een keld zetten. Die stiepje we mij pakketten, levensmiddelen. En ik mij simpel mij hout dat ze een beetje warm zitten. In de strenge winters die daar binnen. Nou, dat is dus 2 en 3 in 2018 we wel iets meer doen. We waren wat bekender en we kregen wat meer yield, zeg maar. Want dat sponsorgeld, dat gaat in op een terug. Maar we waren wat stiepen en toen hebben wij een studiefonds opgericht. Want dat bijsponsorprogramma dat is van 4 tot 18 jaar, dan is het eruit. En we onze vraag kregen, ja en dan, en dan lieten wij ze los. En toen hebben we zijn van, oké, wij zetten een studiefonds op. En dan kunnen ben die dus om bepaalde criteria verloren, die kunnen op uw kosten 4 hier studeren aan de universiteit. En dat rent ik dus nu zo'n 8 jaar wordt het dit hier al. De eerste 4 student ben al afgestudeerd. Nou, en als laatste, dat is ik heel nieuwsgierig dat we squallenprojecten doen. En dat werkt heel goed, want dan hebben we hier een squallen, die stiepet een squallen derde. Dus wij gaan daarheen en we houden een presentatie over hoe de band derde squallen gaan. Zij halen yield op. En wij gaan 1 keer in de 2 jaar als bestuur naar Armenië toe. En dan nemen we dat yield mee. Gaan we naar die squallen daar. Wij gaan met die meester juffen winkelen. Daar ik. En dan keer je de meest noodzakelijke dingen. En die worden dan gebracht. En dan gaan we een paar dagen later weer heen. En dan maken we video-opnames. Van dit is er al jaar bezwaar. Ze moeten het bezwargen. En dan gaan we weer waarom naar de squallen. En dan laten we het zien van jongen, de mama zien wat mij hier in Sinten gebeurd is. Nou, daar concreet orkest het dus net krijgen. En dat werkt het heel goed. Dat houden mij griep die we begonnen. We hadden Trajalien met eerste maar squallen. Nou, dat zijn eigenlijk de 4 pijlers zeg maar, van Fam to Fam op dit start. Ja. En heb meestal wat idee wat Armenië als land. Want ik ken een heel soort Armenen die dat land ontvlucht binnen. Volgens mij, ik lees op je site die uitermate informatief is. Dat er een 6 miljoen Armenen over de wereld wonen. Dat klopt, ja. Ja. Er waren 3,5 miljoen in Armenië, maar dat is een tredde. De rest is in Boeteland. En dat had een meisje met Armenië. Ik vergelijk het wel eens wat met de Joodse staat. Die zitten altijd in het verdomhoekje, zeg ik wel eens. En ben altijd achtervolg oorlogen. Vroeger wie Armenië biggelix het Zinkerse Gruttes no. Ja. De genocide, dat weten we al ja, dat we in de 20e eeuw, in 1920, 21. Dus die zitten altijd in de ellende. Zij wien ik en binnen nog het enigste christelijke land in een hele islamitische omgeving. Zij wien de eerste christelijke kerken naar Israël in 300 na Christus. Juist. Ja, want dit is nou ongeveer lieke groot als Nederland. Heb ik dat goed begrepen? Nou, Litser. Ja, Litser. Ja, dus het is meer dan iets tussen België en Nederland in. Het is Litser. En dan waren je dus nog 3,5 miljoen mensen en 2 redden. Dus dat is inderdaad zo'n miljoen. Binnen verschil over de hele wereld, ja.
klopt. Ja. Maar hadden die mensen de behoefte om weer rond te gaan? Of is dat net duidelijk? Nou, die gingen net waarom, de meest net. Zij stiepje wol. Hè? Een van die mensen die had bijvoorbeeld heel jong dat ze daar naar Vliegveld bouwen konden. Hè, dus stiepje dus wol, maar ze zitten vaak wel in het boeteland. En broer, daar was Charlotte uit naar voren de rekening van. Hè? Die is ook in Cher, de zangeres. Nee, is dat ik aan de mensen? Volgens mij heb ik dat, dat zou kennen. heb ik dat ergens dat weet ik gelezen. niet. Cher en Agassi, de tennisser. Oh ja. Zo. Ja. Bekende Armeniërs. Ja. Hey, het vrienden doen dat al, hè? Ja. Maar, Nou ja, in feite langer, maar we als stichting besteden we formeel dit hier 24 jaar. ja. Maar hebben we want weet dus families die vanaf het eerste moment, van de 24 jaar geleden, voor het eerst daar mij in aanraking kwam. Ja. Ben daar nog contacten mee? Ja. Ja. En hoe zat dat eruit? En wat bedoel je, jere of derde? Nou, naar derde. Ja, derde. Ja, of over en weer? Ja, nou, tja, de eerste voorzitter, Hoyte Spiekstra, die contact. Hè, en dat wie een van de pioniers. En dan Henk Hoekstra en een Simon Hoekstra en een Montsma. Daar uit Kolm moet een post. En die gong daar dus ook heel vaak heen. En was dus no Jost, die ben dus nou ik volksen. Ja. En dan hadden ze weer contact met de band daarvan, zeg maar. Hè. Ja. Dus die contacten binnen er nog steeds. Ja. En er zijn nog steeds mensen die gaan daar ook heen. Er zijn natuurlijk de super betrokken sponsoren die het gebied zelf opzieken. Ja. Maar er zijn dus ook wel relaties voor het leven. Ja, bezet. zeker. Hè. En als het juist hoe dat staan kan is, hè, dat ze daar wiegen en dat een famke van Jochen hier helemaal on hun verknochte rekken wees worden weer. Die had je West en nou, dat binnen super emotioneel en goede band binnen daar van hoeren. Zeg maar. Gebeurt dat nog steeds, dat die uitwisseling, dat ze hierheen komen? Nee, dat is toen al in het begin al stopt. Okay. Dat kost een prodiëeld en je creëert een probleem. Die ben maar waarom? En dan moet je je voorstellen, bezeren. En dan moet ze daar weer heen. Ja. En toen werd het nog ellendiger, want toen lag je echt alles in puin. Dat is trouwens voor de helft nog zo, want het is nog net opred. Ja. Maar dat helpt net. Het kost een prodiëeld, helpt net. Ja. En dit helpt wel. Best door bestrek West? Ja, wij gaan er elke 2 jaar in. Ja. Ik ben er al 4 of 5 geweest. Precies. En zit er met een squal in de planning? Of, Nee, op dit stuit het. Nee. Dus dat meest nou, of is het op het moment even, dan zitten ze nou dat even rustig om? Nou, nee, net echt. Maar we zijn nou druk natuurlijk om dat jubileum op te zetten. En, maar we stieren zeker hier met wij van een squala die zei van, hey, dat is wat voor u. Zei, nou, kom maar op, dan zetten we dat weer op, want er binnen nog steeds kwalen. Die zit echt in ellende. We hebben hier een flijk, gaan we je voorstellen, in 25 jaar, 11 april, hebben we dan in Eker in Burgum, hebben daar het is maar een event, neem ik het maar even. Ja. Heel ingewikkeld, je mag zelfs livestreams. Wat kan je erover vertellen? Wat is daar te doen? Ja, nou, het centraal. En waar is het? Nou, het is bedoeld, dan laat ik eerst hiermee beginnen. We zijn wat doen we met 25 hier? Want in feite, zeggen we, het is heel dubbel. Het is net leuk dat wij nog steeds besteden. De regering zei toen in 88, in het zien hadden we het probleem opgelost, zit iedereen weer in het huis. Dat hadden ze natuurlijk van geen kant meer maken. En we binnen dus nog steeds nodig. Dat is net een reden van feest. Aan de andere kant zijn we, ja, maar we willen er wel bij stilstaan. Want wij zijn wel ontzettend blij en dankbaar met al die mensen die dus jarenlang stiepen hebben. Mij het sponsoren daarvan ben, mij je taskikken van heel en dat soort zaken. Dus wij willen daarbij stilstaan. Nou, wat wordt het geval? In het studiefonds, daar zitten 2 studenten die studeren aan het conservatorium in Germany. Daar hebben wij dus hele goede contacten mee. Ah. En 3 jaar ontstiert het idee van, hey, als wij 24 jaar bestaan, misschien is het leuk dat we dan iets met muziek doen. Mijn muziek daar en mijn muziek hier. En daar is het begonnen. En dat hebben we uitwerken en dat gaat dus nog weer gebeuren. Wij zeiden, we hadden 2 mini-concerten hier. En dat toch dan de Harmonie 2002. Die spelen hier jaar, dat streamen we naar Gyumrita. Daar in het conservatorium, daar zitten dus ook mensen. En dan hebben we skoft en dan nog een jaar speelt het kamerorkest van het conservatorium. En dat streamen we hier naar de Eker. En dat kennen we hier dus meisje op een groot scherm. En zo willen we ook de verbinding tussen Armenië en Nederland een heel concreet meisje in zo'n concert. Ja, dat is de bedoeling. Een nieuwsgierig programma. Ja, dat is ook heel nieuwsgierig. En het is ook spannend trouwens. Hè. Altijd al geslagen. Nou ja, dat mag wel even goed. Hè. Dus de finale test die komt nog.
Eerste test 3 weken geleden, daar weer nog wat probleempjes. Nou, die ben opgelost. Dus nu gaan we binnen een kwart de finale test. Want die moet wel even rennen. No? Dus dat is wel. En we moeten vertalen. Hè. We hebben hier een tolk erbij. Angela is een Armeense. het is wel heel speciaal en het vreet wel. Maar oké, maar het centrale thema is Tigetank. Wij willen al die mensen die de type hebben, dit ombieden en zeggen, jongens, wij willen je bedanken. We scoren altijd om geld. Dat doen we nu net. Dus we draaien het nu even om. En we zeggen, jongens, kom maar, wie willen je bedanken. En dat meest nog zeggen van, ja, maar hier heb ik nog nooit van je. Ik wil toch even zien. Ja, stiert ik op de poster. Heel goed. En bewust, het is net alleen voor de mensen die het kennen, maar het is ook een mooie gelegenheid om met u kennis te maken. Ja. Bij wat we doen. En daar is het ik van bedoeld. Dus wij roepen ik iedereen op van, kom die midjes, hè, maar het is op een midje. Ja, 11 april. Ja, het is een 3 uur, is het? Ja. In de Het is Eker. Ja, het is van 3 tot 11:06 is maar het programma. Ja. Ja. Mensen komen binnenkomen. En dan is Nijpraat. Maar ik bezoek onze stands die erbij. Hè, wel, hè, de specialiteit Ja. wat we doen. Ja. Ja, Maar zie je met sponsors, donateurs en dat soort zaken meer? er kan altijd wat bij. Ziek je we altijd. Ja. Ziek je we altijd, En maar wij lezen vrijwilligers? daar net de klam op. Nee. Maar we ziek je altijd sponsoren. En wij willen graag ons verhaal vertellen. Ja. En die stands, daar beelden we uit wat we doen. Wat voor hulp we jou. Wij gaan stand over de lezingen die wij jou. Want wij jouw lezingen, oeriswerk. Op Verenigingsjon, dat doen we. Daar gaan we een stand van. Wij laten even zien van wat het studiefonds doet. Dus we maken u ik bekend, zeg maar. Dus het is een hele goede gelegenheid van mensen van die wat meer voor de wit willen. Kom del, want dan kunnen we het concreet zien. En misschien nog een stukje shots als naar voren. Of, Nou, dat gaan we er net in zitten. Maar die orkesten, ik weet net precies wat ze spelen, maar nee, ze mij net Seattle als ervoor. Nee, En dat, we zitten even op uit Cher at de Jek van Armeense aankomst is. Hè? Ja. Wordt, Dat jij in Wedding wordt- deze sturing. wordt onderzocht. Oké. Hey, alle Hoekstad, dikke dank voor die komst. graag Succes gedaan. met het daar. Ik hoop dat alle verbindingen naar Armenië halve april Ja. goed werken. Maar lukken. Stel dat net lukt, hebben we dan een schaduwprogramma? Ja, dan gaan we plan B. Hè. Nou, Oké, mooi. ja. Goed. Ja, Dan en jou ja, zo'n lezing. Maar het komt hartstikke goed. Nee, maar dat komt goed. Mooi. Ja, is heerlijk. Dikke dank.